mogens helaas gewoon afronden. Dus we gaan jullie toch bedanken voor het reizen met Wiet, Lavons, reizen met de Vaartse Slaag. Ja, en we hopen dat je je toch goed geamuseerd hebt. Ja, en dat je toch het vertrouwen in ons hebt gehad op echt te laten meenemen. En nog eigenlijk ons Frans Limburg te hebben mogen zien. Oh, het was een geweldige trip. En dan moesten die Vlussen en jullie zijn eigenlijk niet van de stoel af geweest. En we hebben ze toch weer een schoon stukje van deze wel moeten zien. Met name een stukje Frankrijk en een stukje Limburg, een stukje Houten. We hebben het hartstikke chic gevonden. Het was een fantastisch publiek. Het was een fantastische trip. En we hopen dat je net zo genoten hebt, zo weer ook. Ja, zeker. Maar... Ook even gaat metgeven, want als je nu tussen zomer op vakantie wordt zelf, hij mag er weg gewoon, laat u er niet in met van die loesje types die u van alles wies proberen te maken. Lief gewoon opletten. Hey, dus de beste lu aan het waarschuwen voor types wat we weer? Ja, eigenlijk wel, ja. Zo zou je het zeggen. Ja, maar we doen eigenlijk niet veel verkeerd. Want we geven de lu die bij ons inchecken, geven wel een stukje Limburgse vriendelijkheid in. Ja, en dat kregen ze gewoon voor niks, dat kregen ze op de koop. Maar we willen het toch nog één keer waarschuwen. Als je slag op reis gaat, kijk goed uit, blijf opletten en stap niet op de verkeerde bus. Dames en heren, vergeet niet, wie het uitstappen, vergeet uw persoonlijke eigendommen niet. Denk eraan als je Oh, stop even, uw persoonlijke eigendommen. Die dames die ze net die sjaal hebben geleerd, aan die zwervers, kunt je strak en aanvoelen aan de gaan lopen. Ik heb goed, regelen weer. Dus dat is heel belangrijk. Denk er ook aan als je links kijkt dat je rechts niks ziet. En dat ik voor de rest maar gewoon lekker metnemen, hè. Nog één keer. Dus we gaan echt toch, Nog één keer metnemen naar die finale van de revue 2016 met de Franse Slaag. Daar komen ze. En het geheel van de Houtse Revue stond wie de laatste jaren gewend zit van ons om een deskundige leving van onze regisseuse Rini Jalai en de koordirigente Ankie Dolmans.